Hè, maar dit is wel voetbal. En soms has gelijk spullen die ben meer wurg dan een overwinning. En ik denk dat dit er niet in is. Kian Visser, we krijgt getuigenwest van het mooiste moment in die leven. Ja, dat kan je wel zeggen. Ja, dit is niet te beschrijven. Nee, echt niet. Nee. Ja, echt schitterend. Maar leuk voor de jongen. Ik gun het hem van harte. Het is een speciaal geval in de selectie. En dat is iets waar ik van hoor. Ja, een voorzet van Wiebe komt op Jort. Jort die komt hem goed weg. En het enige wat ik kon doen is een omhaal maken. En dan kijk je achter je en dan valt hij in het net. En dan is er maar één ding om te doen. En dat is richting Noord. Echt keihard juichen, je emoties kwijt. Maar natuurlijk een spits, die leeft om te scoren. En ik stond al een tijdje droog. Dus, Ja, geweldige wedstrijd. Ja, dit is wat we graag willen. Hè? Als club, als supporters, als spelers en als staf. Dit is weer ouderwets voetbal wat wij leuk vinden. Natuurlijk, vroeger zat ik ook altijd in de Noordtribune. En er staan veel vrienden, veel mensen die je kent. En dan juich je zo hard mogelijk. En wat ik zeg, het is echt een mooie avond. Ja. Ik ben hartstikke blij en ik ben blij dat het publiek zo blij weer en zo vrolijk weer. Want dat is voor mij het allerbelangrijkste. Hè? Samen met mijn spelers en mijn staf. Dat we in binnen en dat we veel naar weg.